Mijn grootvader was hier blijkbaar een pionier toen de mijnen in Limburg werden geopend. Zijn 2 zonen zijn achteraf ook mijnwerker geworden. Ik als kleine jongen ging op school in het dorp hiernaast, Beverlo. Ik was een kind dat veel bewoog en in die tijd was er een dansacademie. En ik ben dus begonnen te dansen toen ik 8 jaar was. Ik was enige jongen tussen een 20-tal meisjes. Ik denk dat ik 17 jaar oud was toen ik voor de eerste keer een echt mijnbezoek deed met mijn vader. Ik was echt onder de indruk daarvan, want er was echt een architectuur daar beneden. En wat mij opviel was de warmte. En dan had ik zoiets van chapeau, wauw. Dus er was die bizarre link tussen mijn vader die iedere ochtend naar zijn zwaar labeur ging en ik die 2 keer per week dansles nam hier. Voor mijn vader was het uitgesloten dat een van zijn 2 zonen in de mijn zou gaan werken. Hij rekende er echt op dat er hogere studies gedaan zouden worden. Dat was trouwens een beetje een gevecht zo in het huis, want ik weet dat dat voor hem een grote frustratie was. Ja, dat ik er uiteindelijk voor koos om een kunstrichting te doen. Als men boven op de terriel staat, en ik doe dat dus heel dikwijls, ja, dat is ergens nog een stukje van mijn jeugdige speelruimte gebleven als ik hier 's weekends terugkom. Je hebt geen smartphone op jou, je hebt geen Facebook, je hebt niks en je staat hier alleen. Dat is dan nog een heel klein momentje van vrijheid eigenlijk. Thierry Smits, passie voor dans.